Politie Heerenveen. Hoi, met Peter, Trigion Beveiliging. Hoi. Hey, ik krijg een melding bij Novatec en ik zie daar met een noodgang iemand wegrijden. En ja, die persoon die rijdt nu bij Batavus langs richting de snelweg naar Wolvega. Ik heb iemand van Trigion aan de lijn. Ja? Er is een inbraak geweest bij Novatec. Novatec? Ja, en hij gaat richting A32 Wolvega. Oké. Okay. Hij ziet de beelden uit. Luister je mee, dan rijd ik vast die kant op. Ja. Ja, ik ga nu naar het bedrijf toe om te kijken of daar wat aan de hand is. Meldkamer, inbraak heette daad Novatec. Hebben we toestemming? Ik kwam weer langs aanleiding van de inbraak van gisteren. Ja. En onze surveillant die heeft beelden opgenomen op het systeem en die heeft gelijk de politie gewaarschuwd. En daar staat behoorlijk wel informatie op. Maar ik heb begrepen, heb jij zelf een camerabeelden? Ik heb buitencamera's. De jongens zijn op bezoek geweest en ze hebben met een koevoet geprobeerd om de deur van het kantoor te forceren. En dat is uiteindelijk niet open geweest, maar het alarm is wel afgegaan, dus ik denk dat ze daarvoor geschrokken zijn. Ja. En dat ze toen gepeerd zijn. Maar ik heb hier buitenkamers hangen, voor en achter. Ja. Dus die beelden kan ik wel uit laten lezen. Ja, dat was mooi geweest dat we die beelden toen ook hadden gehad, al gisteravond. Dan hadden we nog meer kunnen doen waarschijnlijk, in samenwerking met de politie. Dus misschien handig dat wij jouw kamers ook op het systeem krijgen. Als dat kan, dan ben ik daar een voorstander van. Dus hoe meer informatie we hebben, hoe beter, zeg ik altijd. Ja, daarom. Dus, en vanuit deze kamer, die hier boven hangt, kun je vast een heel goed zicht hebben op het gezicht van de man. Zal ik een van mijn collega's van Trigion even langs sturen binnenkort? Dan goed. Die we kunnen bespreken. Zal ik zo een oude manier ook even koppelen? Ja, helemaal goed.